Sjoukje Thiessen en ik heb een winkel in handgeschilderde tegels. Het is een echt Fries oud product. Het is een oude witjes, had ze dat dan zeggen. Maar het wordt nog heel tijd op dezelfde manier dienen als 400 jaar lien. Dat is wat ik er leuk aan vind, om dat oude ambachten in stand te houden. Nou, en in feite is alles mogelijk. Je kunt een geboortetegel bestellen, maar je kunt ook een heel groot tableau bestellen. Maar ik maak zelf ook wat dingen. Nou ja, eigenlijk is alles mogelijk op tegels. Ik heb ook klanten die gewoon hier in de winkel komen omdat het zo makkelijk praat. En gewoon, je praat het direct met de schilder, dat is wel een voordeel. En toeristen komen hier wel en die vinden dat dan ik. En die vinden echt een Fries product, want zij is het ik. Het is op jouw hier hetzelfde product. Het wordt op dezelfde manier dienen en dezelfde grondstoffen. En dat vind ik er zo leuk hoor. Ik vind het sowieso grappig, dat opblaasding. Ik merk aan klanten dat ze het heel fijn vinden dat ze in het Fries benaderen worden. Want het praat het makkelijker dan. Dan je bepaalde woorden dat je elkaar direct begrijpen. En het mensen van tevoren als je een keer van ja, je kiest je gewoon Fries praten, dan stappen ze makkelijker binnen.